De sterke oostenwind speelt juist nog weer een wichtige rol voor de gevoelstemperatuur, maar ook voor het wetter, voor de ijs en het ijsgroei. Als het dicht blijft en het waait stevig, dan zal het ijs wat meer ongroeien. Maar is het iepen, ja, dan rekt dat eerst net dicht, dan moet het even rustig worden. Nou, dat rustige waar staat vanmorgen op het programma. En het blijft voorlopig vol op winter met strenge frost in de nachten. Joen en vannacht. Wel, een vrij heldere nacht. De kennis even wat bewolking van komen in het waardgebied. Daar een minimumtemperatuur om en bij de min 6. Op het Versloon min 9 of min 10. En dan ga ik het door matig en strenge frost. Ja, de wind moet er nog altijd messen, matig en krachtig uit het oosten waaien. Maar morgen wordt het wat oors. We beginnen nog wel met redelijk wat wind, maar die wind zwakt stadig gewoon nou. En dan het waartype. Zinnen, ik een beetje bewolking en de temperaturen, ja, staat tussen de min 3 en min 4 graden. Wat ze matige frost op plakken. En dan de wind uit de oostelijke richting waai en die is matig, krijgt 3 en 4 en letter op de dag neemt die heel daal. Dan in de jontijd helder, min 10, misschien min 11, maar in de nacht komt er meer bewolking en al kans op wat sneeuw. En dan het fruitsjoch. Op vreed en op sneeuw, ja, uit en terug sneeuw of lichte sneeuw, ik nog wel wat zinnen. En de temperatuur nu daar dik onder nul. Maar in de nacht niet, dan wordt het zo min 10, min 11 graden, steeds maar op de meeste plekken strenge frost. En mocht het vreed de nacht, in de nacht van vreed op sneeuw, bedoel ik, opklaren, dan kan het zelfs nog wel wat kouder worden. Maar het geldt ik voor die sneeuw, want dan had het natuurlijk een laagje sneeuw. Sneeuw ik nog altijd volop winter, maar in de nacht nog altijd die strenge frost, min 10 of min 11 graden. We moeten morgen maar weer even in het winterwaarsje.